Welcome dames en heren. This is de Kaartlegging voor juli, augustus en september. Dus we bekijken de huis van contract, de 7 huis, contract, huwelijkse, samenleving, contracten, contract op de werkplaats, overeenkomsten. Dat is de huis dat we bekijken in de 7 maand, de maand van juli. En het is water. Het is een situatie dat je komt achter je vijand. There's een male vijand. En je komt achter je male vijand in de maand van juli. Oké. En het is een situatie waar sommige van jullie zakelijke mensen, ondernemer en dat soort van ding. Je komt echt tegen dat je partner zit je een beetje uit te halen. En het heeft mee te maken met heel veel geld. Dus als je bent partners, je hebt partnerschappen in een zaak. Ik zie dat jij en u of je business of je ondernemen of je partnerschappen, een partner probeer je heel veel geld uit de zaak te nemen zonder je toestemming. Sommige van jullie kunnen een groot verlies op de beurs kan krijgen in de maand van juli. Beoordelen. En ik zie beoordelen en het affect heel veel vrouwen. Soms soort van beoordeling komt op dat gaat affect heel veel vrouwen. En het kan een scheiding voor sommige van jullie vrouwen. Het kan de eind van een contract voor sommige van jullie vrouwen. Het kan je hebt een grote verlies met je onderneming, met je zaak, dat soort van ding. Een groot beoordeling. Dat sommige van jullie moet geld even gaan terugbetalen. Dat soort van situatie. Dat komt op voor vrouw. Ja, het kan dat alles is open. Je gaat even winkelen. Je ziet het aan je bankrekening later. Oké. Liefde is terug. En dat is best wel goed. It's so it says... de energie van Venus is de moeder van liefde. En ik zie verdriet. Heel veel vrouw. Verdriet over zijn man en zijn man financiële zaak. Oké. Dus ik zie conflicts kan komen op in de familie. En vrouwen kunnen realiseren dat zijn man heeft heel veel kwijtgeraakt. Heel veel van zijn geld. Heel veel van hun geld kwijtgeraakt. Ik zie heel veel conflict tussen samenleven en getrouwde mensen. Mensen in relatie. Ik zie heel veel hunger. Boosheid. Heel veel boosheid. Dat komt op. En het heeft mee te maken met getrouwde mensen. Mensen dat is lang in een relatie. Heel veel boosheid. Boosheid naar zijn man. Als de man is een zakenman. Ik zie dat jullie vrouwen hebben heel veel boosheid in de maand of juli. En in de maand of juli is zoiets dat sommige van jullie vrouwen hebben je eigen geld ingezet in een bedrijf. In je mans bedrijf. En je man en zijn vrienden hebben gewoon een grote verlies. Oké. En jullie vrouw hebben je geld verloren. En ik zie dat jullie vrouw is zoveel hunger. Omdat is een situatie dat je vertelt je man, niet doen. In deze tijd is geen goede beslissing. En nou recognize je dat je hebt wel gelijk. En een groot verlies en heel veel hunger, boosheid voor jullie getrouwde koppels. In de maand van augustus en nog een watermaand, emotional maand. En het wordt emotional vanwege doordat je komt achter how je vijand, oké? Een man, deze man is... deze man heeft je opgelicht heel veel geld. En ik zie de verdriet.
maar eindelijk pakt ze deze man. Dus zeg maar dat het was iemand dat je ontmoette. Deze man komt met goede praatje en heb je opgelegd heel veel geld. En het duurt lang voor ze wordt gepakt. In de maand van augustus hoor je dat ze wordt gepakt. En some sort of a transition. Sommige van jullie misschien krijg je de geld terug. Omdat de geld is hier en de vijand is daar. Dus ik denk dat sommige van jullie krijgen best wel de geld terug. Oké? Als je gaat vooruit gaan in het leven, wat zien wij is dat transition komt op. And there was some sort of a fraud. The energy from falsita met the energy from the enemy is fraud. Fraud that was creëerd at our moment komt op. Omdat mensen nou recognize that there was a grote fraud. En this is een algemeen lezing. Dus ik kan iets met de corporation. Dit affect heel veel mensen. Omdat het is een algemeen lezing. Vooruitgaan is zoiets is vanaf je gaat augustus, september. Een groot vooruitgaan waar meer mensen, meer dingen wordt geopend. Dingen komen in het normaals terug. Langzamer, oké? En in de tijd, ik zie dat heel veel criminal organisaties worden gepakt. Mensen worden opgepakt. Mensen dat ze kunnen niet pakken voor heel lange tijd. In deze tijd is zoiets als de politie of de mensen hier die en zo gaat heel veel mensen opgepakt. Vanwege dat ze hebben een grote fraude hier voor jaren. Zonder het was onder de hoge van de mens. En nou, het gaat even opgelost worden. Dus ik zie verdriet voor een man. Oké, verdriet voor een man. Verdriet voor mannen. Verdriet voor zakenmannen. Dat soort van situatie. Geheim is nou boven water gekomen. En ik ken soms soort van geheim in overheid, institutie, organisatie. Hoe mensen hebben gehouden, soms soort van geheimhouding. En zoiets is een group of mannen. Want hier ik zie dat eigen authority komt op aan een groep van mannen voor iets wat ze heeft gedaan. Dus deze zakenmannen die hebben gekrocht altijd. En het is dus even, ze nemen van iemand om iemand anders te betalen. En weet je, steel van Peter om Paul te betalen. En dat is wat is gebeurd. En ik zie ogen, mensen in ogen. Zoals ook een authoritarian figure gaat even recognize wat gebeurt in het maatschappij. Hoe consument is behandeld. En hoe ze hebben macht. Hoe sommige bedrijven hebben macht over de consumenten. En ik zie dat de overheid gaat daar insteppen en gaat even some soort van verandering even gaan doen. Oké, dus ik zie hoop. Hope. There is some hope here. Omdat it's as if overheid instelling kom achter hoe een groep van zakenman have een situatie zit. Ze mag over een situatie te spelen. En ik zie ogen mensen gaan zeggen nee, gaat niet lukken. En gaat het aanpakken. Oké, dus het is een situatie waar een ontplof, een huge tower moment, eind augustus, als je gaat eind augustus in september, is zoiets als it's
groot komt uit. Het heeft mee te maken met kinderbonen. Het heeft mee te maken met mishandelen van kinderen. En echt uitbarsten. Dus zoals augustus begin. De eind van augustus, sommige van jullie is het begin van augustus. Dat some sort of a fraud met een grote ondernemer. Kom even boven water. En ik hoop voor sommigen van jullie dat is niet je man. Omdat dit wordt echt groot. Heel veel mensen komen daar nou achter. Some sort of a kinderporno. Iets met mishandelen van jonge kinderen. Iets van adoptie en fraude met adoptie. Dat soort van situatie komt uit. Maar een genezing komt binnen van wekens dat mensen komen achter dat een scorpion man try en het hoeft niet een scorpion, want het is een situatie waar transition. Dus wanneer de energie van transition, en omdat het is een algemeen lezen, het is over de transition. Want sommige van jullie hadden een vijand. En deze vijand creëert chaos en ongeluk voor jou. En nou, het is nou tot een eind gekomen en je wordt succesvol hierover. Dan we bekijken de energie van zakenmensen. Ik weet het niet, zakenmensen, ondernemerschap en dat soort of ding. Zoals is de mensen. No, de handshake is niet goed. Oké, dus het is een beetje pushy. Dat betekent dat bij een financial institution, dat soort of ding, als je hebt echt geen problemen waar je bent, moet je niet veranderen. Oké, ik zie some sort of excuses come on. Ik zie sommige van jullie worden uitgenodigd. Zoals een grote institution, organisatie, nodig sommige van jullie uit om voor ze te werken. En het is zoiets deze mensen moeten betalen, maar ze denken, oké, als je werkt van ons, dus in plaats van één grote betaling aan je gever, is zoiets oké, kom maar werk voor ons en dan we betalen je per maand, weet je. Zo is een beetje zoiets ja, en sommige van jullie gaan denken, geef me maar een heleboel geld één keer en dan ben ik hier vanaf. En hier heb ik geen speling, maar zoiets die gaat even zeggen, oké, kom werk voor ons. En dan je vraagt, ik geef je dit. En je zegt nee. Is goed. Ik zal gewoon kiezen dat het wordt volk opbetalen. Dan we zijn van elkaar af. Oké. Dus ik kan het scheiden. Ik kan een rechtszaak met een oude werknemer een oude werknemer of werkgever. En het is een situatie dat heeft lang gelopen. En in deze weken, je overkomt het, omdat je hebt zoveel informatie, bewijs. En dit is zoiets als ook een secretaris en dat soort of ding, personal assistant. Ik zie dat je had echt grote problemen met je werkgever. Of een netwerk van international investors. En die gaat zeggen, oh, kom bij ons en word een deel van ons. En jij bent, nee dank je. Dus dames en heren, als je bent een kleine ondernemer of zo, een grote ondernemer wil je overnemen, nee, niet doen. Omdat ze gaat je bedrijf opkopen en verwacht dat jij gaat in ditzelfde richting. Maar als u andere ideeën voor je bedrijf, dan moet je daarvoor kiezen voor iets anders. Oké? Dus zeer positieve. Een oplossing komt met some sort of recht, onterecht. Oneerlijkheid en resolutie komt hier nou
op. Mensen gaat even echt some soort van problemen. En dit is echt een resolutie, omdat het heeft mee te maken met justitie, kinderen, kinderbijslag, kinderen, iets met de rechten met kinderen. Dit is een oplossing. Oké, deze sleutel komt voor een oplossing. Nou, ik heb een blokkade. Nummer 33 is jullie energie. Het is een krachtige en powerful kwartaal. Een blokkade is hier. Een Leo. En zijn vrouw is geblokkeerd. Mensen komen achter wat een Leo heeft gedaan. Blokkades komen op voor de Leo's, oké? En het is een situatie waar chaos, oké? En een bank financial institution ten eerste. Jullie getrouwde vrouw. Some soort van situatie met geld. Financial institution met je man. Waar je man zaak. Sommige van jullie vrouwen hebben geld geïnvesteerd in je man zaak. En hij heeft het verloren. Gehouden in een overheid, institute, corporation, international bedrijven. En twee international investors of een groep van international investors probeer iets om te doen en de overheid stapt daarin en zegt nee, ik ga hier niet, nee, ik ga niet verder. Dus dit is zeer positief. Even van jullie wil gewoon het oude moment komt op met heel veel geld en een contract en some soort van blokkade voor some soort van fraud contract. Mensen komen achter verdriet. En sommige van jullie vrouwen, independent, haar vrouwen gaat echt stevig in de schoenen gaan staan. Tegen some soort van oneerlijke spelletje dat is gebeurd. Sommige mensen zijn woedend. Oké, en het is as if heel veel vrouwen is gewoon woedend. Woedend over zijn man, woedend over ze supervisor, zijn boss. Het is een soort van woed, haat dat komt op, boosheid. Maar het is best wel een situatie dat het heeft mee te maken met je man. Je man heeft heel veel geld verloren. De zaken gaan naar beneden. Heel veel problemen. Issues met het huis en dat soort van dingen. Dus daar krijg je in deze kwartaal. Maar juli Augustus is de tijdspot voor geld voor jullie. Juli Augustus, weet je. Begin, middel van de maand. Geld is hier te verdienen. Voltijd met de overheid, institution, corporation en het tower moment komt op. Oké. En mensen recognize dat soms iemand in de hoge echelon hebben gefraudeerd voor een heel lange tijd. En nu het is even boven water gekomen. Een nieuw start voor een kind. En een kind krijgt some soort of a new start, some soort of a new endeavor. Een kind was either mishandeld, this kan adoptie, oké. Maar de adoptie-agent is niet goed. En als jullie... En ik kan het niet snappen dat je moet betalen om een kind te adopteren. Ik denk je betaalt, zoals het een administratiekost. Maar waarom moet je prijzen te adopteren voor een kind te adopteren vanwege doordat je helpt gewoon een ander land of je helpt om de organisatie om een kind te nemen op jouw kosten en jouw landen kosten. Dus waarom moet je per se
betaald voor een kind. Maar dat was iets wat heeft mee te maken met some sort of a, het is niet kinderporno, het is iets de adoptie dat mensen hebben betaald, geld onder de tafel, maar iets met een kind en je weet wat allemaal gaat met de energie van het kind. Dus, dames en heren, het is best wel prachtig. Het is een opheveling, is alsof je laat jezelf vrij. Je bevrijdt jezelf van heel veel. En dit is best wel goed. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, namaste, tot volgende keer.